Na een matige eerste 4 minuten van Cambuur pakken de Ljouters in de 13e minuut echt het initiatief. Sjoch dit, Daniel Crowley. Hij had een heerlijke traap en dat liet er bij Dordrecht ook was. Binnen 13 minuten stiert Cambuur op een 1-0 vastsprong. En het is een fantastisch doelpunt. Het paasje van Boerlage, het schot van Crowley en de keeper Brian Jansen die het nog wel een jermke uitsteekt, maar er net weer bij komen in. 1-0 vastsprong voor Cambuur, dat daarna de wedstrijd begon te controleren. Dit is Jordi van Delen, de rechtervleugelverdediger van Cambuur. Kwamen protten mij op, zit hier in het zietnet. En dan de volgende onval van Cambuur. Want de meeste onvallen kwamen van Cambuur kant. Er wie een protte balbezit voor de Ljouters. Er wie gewoon controle over de wedstrijd. Dit is weer Daniel Crowley. En wat had hij een heerlijke paas. Hier, dit paasje van Delen op Houtkoop. Die hier erin uit Houtkoop. Dan hier op slag voor rest 2-0 West. En dan hier je Kleerwest. Likwold zie je Cambuur in de tweede helft net zo volle problemen. Maar Dordrecht uit zijn de eerste 4 minuten. Want dit hier wel degelijk een doelpunt wezen kunnen. Als Dennis Mahmoudov de bal net naast de peel deponeert. Het wie een grote kans voor de ploeg uit Dordrecht. Dat in de eerste 4 minuten dus even domineren mocht. Maar daarna pakt de Cambuur de zaak weer op. Hier is een prachtig voetbal in doelpunt in de maak. Die bal die komt uiteindelijk uit bij Barto. Die krijgt hem aanspelen van Houtkoop. En hij passeert de keeper van Dordrecht, Brian Jansen. Maar een mooi schot in de lange hoeken. Een mooie voetbal in de goal, zodat dat zo mooi is. En daarmee beslist Cambuur eigenlijk wel de wedstrijd. Het is nummer 10 voor de spits van Cambuur, Martijn Barto. En die zocht ook dat de keeper slijn is, Brian Jansen. Hij baalt als een stekker. Doch Dordrecht dan helemaal niks. Nou, dat kunnen we echt net zeggen. Want hier komt de sprintduel tussen Mahmoudov en Schilder. Mahmoudov wint dat, maar je liet strilken. Passeert ik de keeper, maar zit hem op de peel. Het geluk zie je wat dat onbelangrijk ik net mooi bij de ploeg in Dordrecht. En zo bleef het 2-0 en kan Cambuur de zaak verder controleren. Wat zeg ik die nou? Dit is Crowley. Als dit paasje bedoeld is, dan is het briljant. Wie het een gelukje, dan is het effect hetzelfde. Daar is nummer 11 voor Martijn Barto. Hij scoort de 3-0 hier in Dordrecht. Het is op een hele aardige onval. Maar een beetje mazzel krijgt Crowley die bal dan uiteindelijk bij Barto. Maar hij maakt het wel weer mooi hoor, de spits van Cambuur. En zo pakken de Ljouters de 4e overwinning op Riegen. En gaan ze plaatsing voor de play-offs voor Slijn in eigen hand. Nee, zeker in eigen hand. Maar goed, daar hebben we ook hard voor moeten werken. En we hebben onszelf in deze positie gemanoeuvreerd. En nu moeten we zorgen dat we het ook pakken. En dat moeten we dan de volgende thuiswedstrijd gaan doen.